niet zo goed leesbaar, zo de zwarte tekst. Dit is Peter Peperkoek, een figuur in het verhaal. Alright, dus hier staat er: Peter Peperkoek is niet saai, hij woont op de daken. Als hij een miauwende stoendoos vindt, is dat het begin van een bizar avontuur. In die doos zit niemand minder dan Ringo. Yes. Ringo, de bliksemkater. De kat heeft niet alleen een smoking aan, maar wil zich ook als een mens gedragen. Op een avond is Peter Peperkoek droevig. Hij gelooft dat niemand hem echt zal missen als hij naar een andere planeet zou verhuizen. Plots valt er een ster uit de hemel. Peter en Ringo doen allebei een wens. De volgende dag verschijnt Anna Rosenboom op het toneel. Zij is een meisje dat van vogels houdt. Ik vind het persoonlijk een hele leuke naam en het klinkt ook zo mooi. Peter Peperkoek en Anna Rosenboom. Ik vind het hele mooie namen eigenlijk. En kijk, de binnenflap is ook heel leuk, vind ik. Maakt niet veel uit, sorry. Kijk, het zijn allemaal tekeningen van Ringo, de bliksemkater. Allemaal schetsen. En deze tekeningen zijn getekend door Peter Goossens. Het zijn hele mooie schetsen, vind ik. En die tekeningen komen ook aan bod in het verhaal. Dus zullen we eens kijken. Ringo, de bliksemkater. Dan de inhoudsopgave. Oké, het eerste hoofdstuk. Ik zal de microfoon nog een beetje dichter plaatsen. Oké, dat is het eerste hoofdstuk. Peter Peperkoek ontmoet Ringo, de bliksemkater. Peter Peperkoek woonde op de daken. Dat wil zeggen, eigenlijk woonde hij op één dak. Zijn kleine woning was als een doos, bovenop een hoog herenhuis gebouwd. Vandaar had Peter een prachtig uitzicht over de drukke stad langs de ene kant en over de rustige binnentuintjes langs de andere kant. In de ene helft van die tuintjes groeiden bloemen en groene struiken. Kinderen kaatsten er met de bal. Moeders zongen in de keukens en vogels in de struiken. De geur van gebakken kippetjes, warme appelmoes en rijstpap prikkelde de neus van Peter als de wind uit die richting waaide. Op zulke dagen voelde Peter zich nooit alleen. De andere helft van de tuintjes lag in de schaduw. De huizen waren er hoger en sloten het zonlicht buiten. Alles was er van beton en ijzer. Op de tuinmuren hadden de bewoners prikkeldraad gespannen. Het was er allerakeligst. Op dagen dat de wind uit die richting waaide, had Peter Peperkoek er grondig de pest in. De lucht rook bedorven naar stof, benzine en vieze paddenstoelen. Je hoorde aan die kant ook bijna nooit iemand praten. Gebeurde dat toch, dan kon je het nauwelijks praten noemen. Het was snauwen, vloeken en tieren. Peter had op die manier wel 100 nieuwe scheldwoorden geleerd. En eerlijk, sommige van die woorden vond hij wel stoer klinken. Luizenbol, mislukte varkenskop of opdondertje van niets.
ouders nog aan toe. Wat is het mooi weer vandaag, zeg. En dan zag je mevrouw Tudeloe denken, die Pieter Pieperkoek, zo'n lieve jongen toch, maar hoe komt hij in hemelsnaam aan die woorden zat? Pieter vond het wel aardig om eens onverwachte dingen te doen. Dat maakte het leven minder saai, want saai, daar hield Pieter niet van. Je kon zeggen dat hij er grappig uitzag, ondeugend en een beetje raar zelfs, maar saai dat nooit. Het haar van Pieter stak wild om zijn hoofd, helemaal in pieken, en daarvoor hoefde hij niet eens gel te gebruiken. De kleur van het haar was rood, pure koperdraad, die glansde als een kroon als de zon erop scheen. Zijn gezicht stond vol sproeten en zijn zeegroene ogen schitterden als knikkers. Pieter Peperkoek liep ook niet gewoon. Hij sprong en danste een beetje in het rond, en wanneer hij stapte, deed hij dat met een vierende pas. Behalve op dagen dat de wind uit de verkeerde richting waaide, dan slofte hij als een schildpad en trok hij zijn hoofd tussen zijn schouders. Dat is misschien triest, maar helemaal niet saai. Pieter trok altijd de kleren aan die hij het eerst in de kast vond. Hij moest voor zichzelf zorgen. Dat kon je wel zien, maar als Pieter lachte, lette je niet op zijn kleren, dan lachte je gewoon terug. Pieter Pieperkoek wandelde dikwijls rond in de stad, handen in de broekzakken, fluitend. Er was altijd wel iets te beleven. Op een dag, het was aan het einde van de zomer, vond Pieter Pieperkoek een miauwende schoendoos. Kijk hier. Het is een tekening met een katje in een schoendoos. Zomaar langs de straat. Hij opende de schoendoos en zag een pluizenbol die klagelijk miauwde en bang uit zijn oogjes keek. Iemand had een poes weggegooid. Dat is fraai, zei Pieter. Waarom doen mensen zoiets? Kijk toch eens hoe lief. En Pieter stak zijn hand uit om het beestje over zijn kop te aaien. Au, schreeuwde Pieter. Met een scherpe haal van zijn poot krabde de poes de vingers van Pieter. Bliksemkater, zei Pieter. Dat was een van de scheldwoorden die Pieter van zijn kwaaie buren geleerd had. Donderse bliksemkater, ik zal je. Op dat moment keek het katje hem onschuldig aan. Het wiegde een beetje met zijn kop, want het was nog zo jong dat het die niet netjes rechtop kon houden. Neem me mee, zei Rinko, want zo heette hij. Dat wist Pieter Pieperkoek nog niet. Hij had trouwens niet verstaan wat Rinko zei. Hij had gewoon miauw gehoord. Pieter Pieperkoek dacht dat Rinko een zij was en hij was van plan haar Molly te noemen. Ik zal je veel eten geven, zodat je lekker dik wordt. Een Molly hoort koolrond te zijn, zei Pieter. Ik heet niet Molly, die naam is afschuwelijk, zei Rinko. Molly, dat is een mooie naam, zei Pieter. Ai, Mollyke. En hij waagde het een tweede keer over de kop van Ringo te strelen. Ringo zat op zijn kontje en wankelde onder de druk van de hand. Hij krabde niet, want hij was pinter. Ringo had begrepen dat Pieter Peperkoek wel eens zijn nieuwe baasje kon zijn. Ringo was van jongs af aan een kater met stijl. Hij werd met een smoking geboren. Een smoking is een zwart feestkostuum voor heren. Ze dragen dat kostuum met een haalwit hemd en een strikje. Heren dragen hun smoking enkel bij bijzondere gelegenheden. Ringo droeg zijn smoking altijd. Het baasje van Ringo had nu eenmaal zo'n tekening. Hij droeg witte sokken
wit hemdje. Voor de rest was zij zwart tot aan de punt van zijn staart toe, behalve dan nog zijn lange witte snor en een witte vlek naast zijn roze neus. Door die vlek kreeg zijn scherpe kop iets boefachtigs. En kijk hier, een tekening van Pieter Pieperkoek en Ringo de bliksemkater. En nog een aantal tekeningen. Een deftige meneer met een smoking aan ziet er net uit als Ringo, alleen draagt zo'n man dan nog een strikje. Ringo was het zijne vergeten en dat maakte hem eigenlijk nog chiquer. Verstrooiheid van iemand die zich dat permitteren kan. In ieder geval, Pieter Pieperkoek van Molly, dus Ringo. Een machtig mooie kat, dus kater. Peter deed het deksel terug op de doos. Hij pakte de doos op en droeg ze door de drukke straten van de stad. Hij klom de 100 treden naar zijn kleine woning op en zette de doos midden in de woonkamer. Hier ga je wonen, Molly, zei hij. Peter Peperkoek en Ringo, de bliksemkater, wisten nog niet dat op die dag het grote avontuur begon. En dan het volgende. Hoe Ringo zijn naam verdient. Vanaf het moment dat Pieter Peperkoek zijn huis deelde met Ringo, veranderde zijn leven. Een klein katje is heel lief. Dat is maar goed ook, want het doet veel vervelende dingen. Het heeft zijn schattige snoet hard nodig. Zo raakte zijn baasje telkens weer vertederd na elke rotstreek die het katje uithaalt. Ringo was niet anders dan andere katten. Hij was alleen nog een stuk ondeugender. Ringo scherpte zijn klauwtjes aan de meubelen en klauterde in de gordijnen. Dat vond Peter niet erg, want meubelen en gordijnen waren niet zo belangrijk voor hem, net als kleren. Ringo hing tot de aanval over als er een lichaamsdeel onder het beddengoed uitpiepte. Als bijvoorbeeld de dikke teen van Peter onder het dekbed uitstak, dan beet Ringo zo hard als hij kon in het uitsteeksel. Wilde Peter een goede nachtrust, dan was hij verplicht om helemaal onder het dekbed te kruipen. Dat vond Peter ook niet erg. Wel warm. 's Morgens had Ringo honger en dat was een gevoel dat hij niet kon verdragen. Dan riep hij aan één stuk: lekkere beetjes, lekkere beetjes. Peter werd wakker van zijn gemiauw, maar vooral van
Peter haar op de een of andere manier het mooiste meisje van de hele wereld, al zou hij zoiets nooit hardop zeggen. Eén keer had hij goeiedag geknikt. Het meisje lachte vriendelijk terug. Zijn hoofd werd zo rood als zijn haar. Dat was op een sombere dag geweest en toch kreeg Peter het plots warm, alsof de zon begon te schijnen. Wij begrepen natuurlijk onmiddellijk dat Peter verliefd is, maar dat mag je nooit tegen hem zeggen, want dan wordt hij gloeiend kwaad. Hij had de vaas gekocht. Zo had hij het idee dat het meisje uit het park dicht bij hem was. Nu was de vaas stuk. Dat vond Peter erg. Hij kon niet geloven dat Rinko de vaas opzettelijk had stuk gemaakt. Rinko kwam pas na een uur weer tevoorschijn. De slimmerik had zich onder het bed verscholen. Peter was niet boos. Het zou wel een ongeluk geweest zijn, zei hij. Rinko deed soms een plas onder de kast of een hoopje onder de tafel. Dat stonk verschrikkelijk. Peter vond het vervelend, maar hoe leer je een kat de kattenbak te gebruiken? Peter had Rinko al dikwijls in zijn bak gezet. Dat moet je hier niet doen, Molly, zei hij geduldig. Nee, dank je, zei Rinko. Op een keer ging hij rechts naar de bloempot waarin Peters troetelplant groeide. Hij groef een holletje in de grond en maakte daar zijn hoop. De frisgroene bladeren van de plant werden zwart. Ze gingen hangen en vielen daarna af. Peter Peperkoek was razend. Dat deed je met opzet, jij rotbeest, jij ondermaatse tijger, jij miserige kruipdier. Peter zat Ringo achterna door het huis. Die sprong in volle vaart door de kattendeur, maar Peter liep in zijn woede, boing, tegen de deur. Hij kreeg een knots van een buil op zijn voorhoofd. Ik ga Molly opvoeden, zei hij dreigend. Opvoeden vond Peter een verschrikkelijk saai woord en eigenlijk gewoon verschrikkelijk ook. Hij had er alleen maar slechte herinneringen aan. Dit mag je niet doen en dat mag je niet doen. Dit is goed en dat is slecht. Zit rechtop, sta stil, kom hier. Als je dat nog 1 keer doet, krijg je een klap. Je kan de
stukje achter de kiezen had, kwam hij likkebaardend naar binnen, zoals je hier ziet. Heb je daar wat op te zeggen? Kwekte hij. Ringo maakte soms een geluid dat werkelijk op het gekwek van een eend leek. Ik hoor die kat miauwen, maar je zou geloven dat hij spreekt, zei Pablo verbaasd. Dat heb ik ook al gedacht. Zal ik even voor je nakijken of het een zij is? Hoe dan? Laat dan maar aan mij over. Pablo pakte Ringo beet en keek op de plaats waar zoiets gewoonlijk te zien is. Het is een hij, zei Pablo, zeer beslist. Wel heb je ooit, zei Pieter. Hij trok zijn voorhoofd in diepe rimpels en keek naar het bandietensnuitje van Ringo. Molly is geen naam voor een mannetje, zei hij. Pieter en Ringo stonden oog in oog met elkaar. Ze hadden allebei het gevoel dat het einde van de oorlog in zicht was. Ik heb toch gezegd dat ik Ringo heet, zei Ringo. Verrek, hij doet het weer, zei Pablo. Hij spreekt. Ik zou het durven zweren. Ik heb hem verstaan, zei Peter kalmpjes,